Nou, dat zit zo dichtbij, maar ook zo dichtbij kan het toch wel eens niet doorgaan. Maar het moet wel raar lopen dat we met deze ingrediënten die er nu op tafel liggen, het niet voor elkaar krijgen. Maar de tijd wordt toch ook een factor? Ja, want 1, 2, 3 weken, waar maar we dan aan denken? Wanneer krijgen we dan echt de definitieve... Nou ja, de volgorde is nu zo. Dit moet dichtgetimmerd zijn. En daar lijkt het nu wel op te gaan lijken. Hè? Dus dat het zover gaat komen. En dan, dan zal dat in het B&B en daarna naar de raad. Ja, maar zit daar net gewoon het hele vertragingsproces? Dat de politiek, het moet zakneed worden dat iedereen het ruïnes is en ik de meesten... Nou, niet meer. Dat is misschien wel in het verleden gebeurd. Ik heb wel het idee dat nu die neuzen wel langzamerhand dezelfde kant op gaan. Het is ook een tijdje dat ik vond, en dat heb ik ook wel uitgesproken, dat het iets minder van harte was. Ja, maar ik heb nog steeds het idee dat er binnen de politiek, en ja, wat sommige mensen enthousiast binnen en oren toch wat meer het laatst half leeg. Ja, dat zit denk ik ook wel een beetje in het Leeuwarden en de Leeuwarden politiek. Ja, maar het wordt het maar. Ik vind het heel jammer als je met dingen start dat het in Leeuwarden op dit soort vlakken ook het enthousiasme. Je kan ook een keer gewoon zeggen dat je het positief erover bent. Hè? Ja. Maar vader Simmer wil je in elk geval duidelijk niet hoe het staat. Nou, dat wilden we al langer. En daarom zeg ik heb al een paar keer datums genoemd. Het wordt nu ook wel tijd als we naar buiten komen, dan is dat dan heel positief. Als het proces ten einde is, dat het bouwen nog het snelst is geweest. Okay. Ja, dat denk ik eigenlijk ook. Ja, maar op een gegeven moment ben je toch klaar mee dat je denkt van, smoor er maar in. Ik bedoel, dat zou werken. Smoor er maar in het stadion. Dat hoop ik niet. Dat hoop ik net. Ik ben blij dat het toch net de algemeen directeur is. Daarom ben ik net, ik zie functie net. Maar ik bedoel, dat kan ik me voorstellen dat je uit de emotie soms een keer denkt van, nou... Weet je wat? Ja, maar dat is een woordpiek. Ja, daarom. Dat komt dan in de bod. Zegt, en er zijn ook wel momenten geweest dat ik of het nou wolpik is of niet, dat weet ik niet. Maar omdat ik het belang zo groot vind voor de continuïteit van de club. We hebben de afgelopen 3 jaar ook nu wel, denk ik, aangetoond hoe dat in Leeuwarden valt. De boost die dat geeft, het vertrouwen. Maar ook, het heeft gewoon ook aangetoond dat we gewoon eredivisiewaardige omgeving hebben, maar met een Jupiler League stadion en een Jupiler League begroting. Ja.